Ben een ein. Oh nee, net die girl. Mijn boxvrienden. Daan is er echt bij. Yes, Vinnie. Jongens, welkom bij een nieuwe Roblox video. Ik dacht, ik ga je de raarste Roblox games ooit zien. Ze zijn echt raar. Ik heb ze alle gecheckt. Ze zijn raar. Raarste Roblox games. Ik mag dat hoe gaan. We things dan hoor, weet je wel. We things dan door rare Roblox games. Nou jongens, dan things dan dit. Chubbaduk. Chubbaduk. En dan things, wat is dit nou voor speeltje? Ik ga het je uitlezen. Waarom vreeg nou? Oké. Ik ben een ein. Ik ben een ein. Ik ben een ein. Jongens, ik geef een douche. Wacht even. Ik ga een douche, ja jongens? En... Nee, ik wil wel op de muziek. Ik wil wel precies op de muziek. Dit is wel een beetje triest. Ik wacht hier op de muziek tot ik in de douche, maar... De muziek die staat van... Nee! Several songs hours later. Ja! Jongens, give! Dit is echt het beste speeltje was ik eerst heb. Yes! Fan is er! Jongens, give. Yes! Fan! Doe eens met mij! Go Fan! Fan, go! Ja. Yes! Woo! Jongens, wij gaan naar het volgende speeltje. De chill... Oh. De chill elevator. Wij gaan... De chill elevator dan, jongens. Ik ben nou hier. Oh ja, wat vind je van mijn nieuwe popke? By the way, dat heb ik nog net laten zien. Dit is mijn nieuwe popke, jongens. Ik ben een beetje sad. Maar, dit is mijn nieuwe popke. Dus wij gaan in de lift. Chill. No! Why would you do that? Oh nee, net die girl. Chillin'. Dit is de TikTok e-girl trend. Oh. Oh, no! No! Oh, that's hot. That's hot. Fan. Not fair this way! It's not fair when you do it like that! Fan, wie zou nou opeten? Wie zou nou opeten, fan? Wat? Dit is, Why would you do that? Dit is wel echt chille muziek. Is er wissel? Aha. Pebedem, pebedem, pem, pem. Wij gaan maar, nooit een oren game. We willen, een beetje clear. Dat maar, deze game. We gaan naar de volgende game, jongens. En dat is echt een van de meest randomste games die ik ooit heb gezien. Amazon Box. Fan! Lekker fan! Jongens, welkom bij Amazon Box. Ik ben een Amazon Box. En fan, hallo fan. En ik kan volgens mij op fan
Wauw. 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 Dit is intro. Yes. Woe. Woe. We vleerden. Wauw. Dit was, wat is dit? Wat is dit? Wat is dit? Wacht, een keer een box, maar... Ah! Oh! Nou ben ik echt een box. Nou ben ik echt een box, jongens. Dit is wat wij gaan doen. Wij gaan een boxiekie. Dit zijn alle je boxes. Dus we gaan een shin bij de boxes. Of er een box is. Nee. Oh. Ja, ik geef jezelf een kampvuur lezen. Dat is perfect, jongens. Dit is echt... Dit is, Ik kan echt zitten. Ik weet niet wat ik hier van mag denken, trouwens. Someone just update a sword. Oh, nee. Het iemand nou weer... Oh, nee. Iemand die heeft een zwaard. Wie is dit? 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 Het is Fan! Het is Fan! Yes! Woe! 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 Wij gaan de trap op. Wij gaan... Oké, jongens. Ik ben bijna op de top. Ben ik op de top? Yes. Wat hebben we nou een mooi oerzicht door de map, jongens. Wat hebben we nou echt een mooi oerzicht door de map. Oh, wie er meer? Wie er meer? Wie is er nog meer met mij? Mijn boxvrienden. Daan is er echt bij. En wie is die oren? Oh ja, en Fan. En wie is dit? Oh, dit is Daan. Wauw. Wacht even. Wacht. Oh, jongens, we kunnen op elkaar stapelen. Jongens, op elkaar stapelen. Alle stapelen verzamelen. Yes! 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 Vinnie! Wie is dit? Rainbow Sprinkles! Wauw! Dit is, Hieke, vertel. Vertel, Vin. Vertel, what's up? Daan! Daan, nee! Oh, ik ben er nog. Dit is toch het beste. Wat kist Dwan in die leven? Je stinkt. Wees... Nee, ik geef wat. Nee, nou, je bent mij nou belachelijk maken. Nee, je bent mij nou belachelijk maken. Dan ben ik klimmooi. Wij gaan naar de laatste game van vandaag, jongens. En de laatste rare Roblox game. Wat wij ooit niet spelen. Human giraffe. Human giraffe. Was nou ik wil dit. En het is gewoon een hele... Wacht. Jongens. Is ik in daarheen gaan, ja? Gaan we. En dit wie net mijn bedoeling. Mijn bedoeling weer. Springen. Oh, deze green screen. Wacht. Ik weet hoe de sneller kom. Dosa. Gaan we. Sneller naar de green screen. Yes. Dit is, Fan, kom naar beneden. Fan. We hebben een hele goede editor. Sven. Edit dus even op het mooie, ergens in Disneyland. Weet je wel? Mooi in Disneyland, sa. Machine in Disney, sa. Machine in Disney en dan sa in een achtbaanwissel. Sa. Oei. Wat kisten, jongens, wat kisten we nog meer editen erin? We zijn in een donker bosk. Een donker eng bosk. Is toch funny? Een donker eng bosk. We zijn mooi op het stroom. Dat wordt mooi waar, jongens. We zijn mooi op het stroom, als je nou. Gezellig op het stroom, jongens. Oh, daar hebben we. Oh. Yes! Yes! Nee! Yes, jij hebt een fan! Woe! Oh, nou, ik heb fan voor het. Wacht. Ja, dit is perfect. Yes! Ah!
Oké, dit is net goed van me, jongens. Join de Discord. En als het nou een leuke speeltje is voor volgende week, stuur maar in. Kom in de Discord, het is gezellig. En als het heel actief is in de Discord, dan krijg je nog een speciaal rankje. En dan shirk je hem volgende week. Dus. Doei! Doei!